warmtekrachtcentrale. Kinderen maken muurschildering. En sportdag voor speciaal onderwijs. Hallo allemaal en welkom bij je eigen journaal. Omdat steeds meer huizen, winkels en fabrieken bijkomen in Suriname, is ook meer energie, oftewel stroom nodig. Daarvoor zorgt de EBS. Die wekt zelf elektriciteit op, maar koopt die ook bij Staatsolie, onze grote oliemaatschappij. Zij hebben een eigen warmtekrachtcentrale waar ze stroom opwekken en gebruiken voor de raffinaderij. Nu deze ook groter wordt, heeft Staatsolie haar warmtekrachtcentrale ook uitgebreid. Deze centrale is vandaag officieel in gebruik genomen. Maar voordat dit gebeurt, wordt eerst een heleboel gezegd. SPCS is zelfstandig, staat op haar eigen benen en is niet afhankelijk van haar moeder. Met deze uitbreiding heeft Staatsolie haar bijdrage aan de waarborging van de energievoorziening op korte termijn geleverd. Samen, als we de handen in elkaar slaan, zullen we de moeilijke tijden die zich aandienen, zullen we die kunnen overbruggen. We zagen het aankomen, we hebben samen besloten en vandaag de dag is een deel weer van de mijlpaal gerealiseerd. Nogmaals, succes, succes, succes. Betekent ook aan je. En met deze handeling van president Bouterse is de warmtekrachtcentrale officieel in gebruik genomen. Nu krijgen alle genodigden een rondleiding door de centrale. Hier staat de uitgebreide warmtekrachtcentrale van Staatsolie. Deze heeft het bedrijf nodig om haar raffinaderij draaiende te houden. Dat is nodig voor het verwerken van de ruwe aardolie. Maar omdat het bedrijf groter wordt met nog een raffinaderij, is er meer stroom nodig. Vandaar de uitbreiding van de warmtekrachtcentrale. Achter de motor zit een generator. Die generator kun je eigenlijk zien als een soort dynamo, een fietsdynamo. Daar wordt elektriciteit mee opgewekt. En die elektriciteit die leveren wij dus aan het elektriciteitsnet van de EBS. Maar aan de andere kant, vandaar dat er dus warmtekrachtcentrale staat daar, gebruiken wij de hete uitlaatgassen van die motor ook om dus water mee te verwarmen. Die uitlaatgassen zijn meer dan 300 graden, dus daarmee kunnen we dus stoom maken. En die stoom die leveren wij dus weer voor de raffinaderij. De raffinaderij die gebruikt die stoom dus weer om dus de stookolie en de teer die ze maken voor de asfalteren van wegen, om die dus te verwarmen. Dat wordt dus een effectieve warmtekrachtcentrale. Door de ontwikkeling van ons land was het noodzakelijk deze centrale uit te breiden. De raffinaderij die nu in aanbouw is, die gaat dus van 1 megawatt naar 20 megawatt. Er zijn investeringen in de goudsector komende. En daarnaast heb je het huizenbouwprogramma van de overheid natuurlijk, waarbij er dus meer huizen en ook meer fabrieken en meer winkels en dergelijke bijkomen. Dat vraagt allemaal meer elektriciteit. Tot eind van dit jaar kan de warmtekrachtcentrale genoeg energie produceren voor het bedrijf en voor de EBS. Maar Staatsolie heeft rekening gehouden met nog verdere ontwikkelingen in Suriname. Dus is er genoeg ruimte voor nog meer elektriciteitsmotoren. Prinsesjes, piraten of mooie vlinders. Op verschillende scholen werd vandaag carnaval gevierd. Op de kathedraalkoorschool werd dit toch op een andere manier gevierd.
Verf kwasten gekleurde vingers. Ja, op de muren van de kathedraalkoorschool waren de kinderen samen met enkele kunstenaars van de organisatie Sweet Hero heel creatief bezig muurschilderijen te maken. Nou, vandaag zijn we bezig met een muurschildering. De kinderen hebben de kans om in samenwerking met 3 kunstenaars van de organisatie Sweet Hero onze binnenplaats een beetje mooi te maken, mooi te schilderen. We wilden dit doen omdat we onze carnavalviering niet zo cliché als de meeste scholen wilden doen. Verkleden en een beetje op de commercie gericht. We wilden iets creatiefs eraan hechten. Dus toen dachten we van, we doen dan een mooie muurschildering. Zijn ze ook bezig zijn met het project om onze binnenplaats wat kindvriendelijk te maken. Dan hebben we dit initiatief genomen. De kinderen waren heel erg enthousiast. Een muurschilderij was voor hen behalve leuk ook leerrijk. Zij leerden hoe ze kleuren moesten mengen. En ook leerden zij hoe ze het best hun kwast kunnen vasthouden tijdens het schilderen. Ik heb een deel geleerd om kleuren te mengen en ik vond het leuk. Rood en geel, als je dat gaat mengen wordt het oranje. En als je groen en geel gaat zetten wordt het blauw. We hebben met verschillende kleuren gewerkt. En we hebben figuurtjes mogen verven op de muren. En dat vond ik leuk. We moesten die kwast recht houden. We moesten die muur mooi schilderen. En ze zeggen welke kleur je moet doen, anders gaat het niet mooi zijn. En het was leuk en we moesten echt goed luisteren, anders gaat het verkeerd. We hebben zonnen geschilderd, muzieknoten. Alles dat over muziek. De muur is nu beter dan de muur die we als eerst hadden, die zo ouderwets was. En ik vind het ook mooi zo. De kinderen kijken met plezier naar hun groot werkstuk op de muur. Deze ziet er heel prachtig uit. Sport maakt je niet alleen moe, maar je leert vooral samen te werken, sportief en verdraagzaam te zijn. Dat is precies wat het bureau Speciaal Onderwijs vandaag wilde meegeven aan 200 leerlingen van het Speciaal Onderwijs. Het bureau organiseerde daarom een sportdag op het Zarenveld. 3, 4, 8, 2, 6, 9, 10, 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 Speciaal onderwijs zijn scholen met leerlingen die iets meer aandacht en begeleiding nodig hebben dan andere kinderen van die leeftijd. De sportdag is er niet alleen voor het maken van plezier. Deze wordt ook gebruikt om de leerlingen wat bij te leren. We werken met een doelgroep en dat zijn kinderen met een leer- en gedragsstoornis. En om daarop dus in te gaan, die kinderen met een leer- en gedragsprobleem kunnen door samen te werken op sportgebied, samen te spelen, samen leren, kan je dan het agressief gedrag, het egoïsme, kan je ze op zo'n manier dus helpen om dan samen te gaan werken, samen spelen. Waardoor je dan dat gedrag van ze wegwerkt. Tijdens sport leer ik om samen te spelen. Sport leert me om op elkaar te helpen, om elkaar te steunen bij een wedstrijd. Ik ben vandaag gekomen om tegen andere scholen te spelen, om onze school de beste te laten zijn. Als ik sport leer, ik om goed te leren en mijn best te doen. De kinderen speelden in teams tegen elkaar of ze moesten elk apart tegen elkaar racen. Ze konden fietsen, trefballen, voetballen en nog veel meer. Zo leerden de kinderen om samen te spelen en ook verliezen. Als ik heb verloren, wil ik het weer opnieuw gaan spelen om te winnen. Omdat verliezen niet leuk is. Als je verliest, dan gaan de kinderen allemaal zeggen, boe, je hebt verloren. Dan gaat niemand je leren, gaat niemand je kennen, mevrouw. Op school gaan ze niet meer met je willen bemoeien. Als ik sport, kom ik niet verliezen, ik kom om te winnen.
Bureau Speciaal Onderwijs gaat om de 3 maanden een sportdag organiseren. Want dat is goed voor iedereen. En hiermee zijn we gekomen aan het einde van deze uitzending. Ik wens je een heel fijn weekend toe. Tot maandag. Doei doei!